Nou, we zijn hier op het hoofdbahnhof. Ik weer een soort drukte joet. Maar dat is altijd zo. Alle dagen hetzelfde hier. Want jongens, let daar. Ik zag het. Het station van Stiel en Glas. Naar beneden hek. Een soort petten van politie en spoorpersoneel vanzelfs. Of jouw lagen, de jippings. Daaronder zit er dan weer de Currywurst Express. Currywurst. Komen en gaan van treinen vanzelfs. Hectiek. In een grootstad. Noord is ook altijd mooi. Meest dag van alles. Waar zijn we en waar gaan we heen? Weet je iemand? Ik weet het net. Nou ja, van mezelf wel, maar... Grote merken binnen vanzelfs, overal. De eten in de regen nog. Hey. De ene bekker naar de oren. Danke, ebenfalls. Ciao. Nou ja, de Peerske komt eraan, weet iemand wel. De beneden is ook nog wat te zien. Weet er nog een verdieping leger? Nee, dat is daar. Als ze van alles maken voor de Peerske. Souvenirs. Hier is de S-baan. Het is echt staatsverkeer. Ook een Friese Britsen met die dingen. Kroegje op het station. Nou ja, de obligate apotheker vanzelfs. 24 stunden geöffnet. En dat is de orenkant, de oreningang van het hoofdbahnhof. Maar ik weer hetzelfde beeld. Egypte.
kant op kom je in Wedding en Moabit. Krijg je een S-baan. Hup, nou, ja, opzitten. Blompjes. Kundencentrum. Nou ja, dan komen we denk ik. Een diep paardje. En dan gaan we nog een verdiepingje liggen. Ontza. Eerst zit dus voor de door. Schouwen. Rutte aaien. Lompjes. En je rek weer hetzelfde verhaal. Pietende jongelui. Dus je wat zuster, wat koeler. Mooie winkeltjes. Ekwichtig. WC-center. Reclame. De nieuwere dingen. Currywurst express. Jurgewot, Swarovski, ja, glas. Kleine boel. En dan de rest hier. En dan eindig je mee, wat hebben we daar? De McDonald's hebben. Daar nog de Burger King. Nou, dat doe je wel. Vanuit het Hauptbahnhof in eigen Hauptmann. Tjussie! En dan nog even het Hauptbahnhof. De Haardingung.